dat je wist, ik wil acteur worden? Of zat er toen al een acteur in de dop? Ik wist dit toen ik... Mam, help. Ik wist dit toen ik 4 was. Ja, toen wist ik het niet. Maar toen voelde ik iets. En ik voelde iets dat andere kinderen in het kleuterklasje en later op de basisschool niet voelden. Althans, ik herkende dat niet. En zij herkende mij niet. Dus het was heel vroeg. Oké. Dus je bent na de middelbare school eerst naar Maastricht gegaan, geprobeerd. De toneelacademie. En als een drenkeling eigenlijk aangespoeld, want ik was een recalcitrante puber. En dat ben ik nog, gelukkig. En ik spoelde aan eigenlijk als een, ik zeg al, ik spoelde aan als een drenkeling. En kwam terecht in het roerige uitgaansleven van Sittard, waar ik op dat moment woonde. En midden in dat centrum van Sittard was Frans Mansgaard als Vlaamse kunstenaar bezig om het cirkeltheater te bouwen. Dus er werd gezaagd, getimmerd, geboord, gelast. En daar heb ik allemaal niks mee. Maar ik viel er middenin en ik werd meteen gepakt, want het eerste wat klaar was de piste, was het theater, dat was klaar. En dat trok mij aan als een soort magneet, werd ik daar naar binnen getrokken. En ben daar nooit meer weggegaan. De kloten had het nog niet. En die heb ik daar gekregen bij Frans, want Frans was een man die werkte vanuit zijn ziel, vanuit zijn hart, vanuit zijn temperament als beeldend kunstenaar. En dat virus, dat pakte mij. Ik heb urenlang heb ik in het theater gezeten en gekeken hoe hij voorstellingen maakte, hoe de kunst ontstond. En werd daar stil van, maar juist door die momenten te kijken, te luisteren, heb ik geleerd om dat in mezelf te gaan opzoeken. Van, hoe zit dat eigenlijk bij mij? Wat doe ik daarmee? Dus in die zin ligt daar de grondslag voor het werk wat ik heden ten dagen nog steeds doe. Ik refereer ook altijd aan het feit dat het bij Mansgaard in 1985 was het geloof ik, allemaal begon. Okay. Daarna, want daar kwam een einde aan. Ja. Ben je werkzaam geweest of zag ik dat je solo-voorstellingen bent gaan geven? Ja. Jee, nee, ga er maar aan staan. Ja. Nou, ik kwam dus eigenlijk, het theater was klaar, ik kwam dus eigenlijk in een gespreid bedje terecht. Want het theater lag aan mijn voeten, het cirkeltheater, ik werkte daar en ik deed daar alles. Ik deed alles in het theater om alleen maar echt te zijn. Dus ik stond achter de bar, ik stond in de keuken, ik knipte kaartjes, ik zat op kantoor, ik deed publiciteit, ik pakte overal dingetjes mee. Om maar in dat theater te zijn. En op een gegeven moment werd ik geïnspireerd door verhalen. Toen dacht ik van, wat Mansgaard kan, dat wil ik ook kunnen. Dat ga ik ook doen. Alleen ik ga het op mijn eigen manier doen. En zo ontstonden dus eigenlijk de allereerste solovoorstellingen. Hey!
Stel je voor. Stel je voor. Ja, je hebt goed opgelet, hè? Je hebt goed opgelet. Stel je voor. Er was een man die niets of niemand had. Hij had geen vader en geen moeder. Hij had geen broers, geen zussen. Hij had geen vrienden, geen vriendinnen. Hij had geen neven, geen nichten. Hij had geen huisje, boompje, beestje, niets. Hij had helemaal niets. Hij had zelfs zo weinig. Hij had niet eens een naam. En als de mensen op straat hem tegenkwamen, dan zeiden ze: "Hè, daar loopt iemand op klaarlichte dag met zijn neus in de wind, in de zon te fluiten." Of de mensen zeiden: "Ach, kijk daar, die arme stumpert ligt aan de kant van de weg in de greppel te slaan." De mensen waren niet blij als deze edelman in hun dorpje kwam. Nee, de grote mensen in het dorp, zij waren bang. Bang voor hun eieren en bang voor hun kippen. Want ondanks dat onze edelman niks of niemand had, honger had hij wel. Dus af en toe pikte hij wel eens een eitje en gapte hij wel eens een kippetje. Want jij moet toch eten? De kinderen wel. De kinderen waren blij als prins iemand hun dorp aandeed. Ze dansten om hem heen en ze zeiden: "Ach, rijke edelman, krijgen we iets?" Hij zocht dan in de zakken van zijn jas en hij liet de kinderen zien dat ze helemaal leeg waren. Niets, helemaal niets. Niet eens zijn naam. En iedereen noemde hem prins iemand. En het mooiste vond hij de blonde vrouw als ze 's avonds het hele huis aan kant had, haar kleren uittrok en naast hem kwam liggen in het grote warme bed. Dan legde hij zijn hand op de donderronde buik van de donderronde vrouw en dan werden ze de vingers warm. Daarna zijn polsen, zijn ellebogen, zijn schouders, zijn borst, zijn buik. Het leek wel of er vlinders in zaten. Kent u dat, mevrouw? Vlinders in de buik. Kent u dat? Voelt u dat, mevrouw? Vlinders in de buik. En u, meneer? Mag ik u een hele eerlijke vraag stellen? Voelt u dat nog wel eens? Ja, soms. Vlinders? Dat kan toch helemaal niet? Vlinders in je buik? Als je vlinders in je buik hebt, moet je naar een dokter. Want vlinders horen niet in je buik. Vlinders moeten vliegen. Vlinders moeten kunnen vliegen. Weet je hoe het verder ging? Die mensen moesten uit het Sprookjespaleis de Oranjerie gejaagd worden. Het sinaasappelbomenwoud in de mist. En zo moesten zij de weg naar hun huizen vinden.
overal in de buurt van het oude stadje. Maar ze kregen iets mee. Voor jullie zware tocht naar het land achter de bergen krijgen jullie iets mee voor onderweg. Zorg dat je niet verdwaalt. Laat je niks wijsmaken. Laat je niet op een dwaalspoor brengen.